Goedemiddag kijkers, je zit het bijna 2:10 op zondag 18 februari van het jaar 2007. Carnavalszondag en dat betekent bij de Dreumel in Horst dat wij naar de grote optocht gaan kijken. Dan denkt je natuurlijk van 2:10. Dat klopt, 2:10. De Dreumel heeft besloten om de optocht 22 minuten hier te laten gaan starten. 11 minuten voor 2 in plaats van anders 11 minuten over 2. En het weer werkt in ieder geval goed mee, het is droog. Hij had er wat zon bij verwacht, maar helaas, het is een beetje nevelig, geen zon, maar het is droog en dat is het voornaamste. We hebben weer een flink aantal deelnemers dit jaar, 76 nummers, dat zien er een heel deel. En je ziet het, er begint al wat publiek naar de straat te komen. En welkom alle mensen hier in Horst, in het Drummelriek, welkom in Horst! Ja, en je ziet het, dan wordt u welkom geheten door gouverneur Leon Frisse en burgemeester Kees van Rooij. En hier hebben we de eerste twee al in een optocht. Een duo die het zich niet opgegeven heeft, maar ja, als je ieder jaar commentaar geeft, dan weten natuurlijk wie dat is. En dat zijn Bart en Petra Verstegen. En dat zijn polities die voor spek en bonen meedoen. En ze deden spek en buunkes uit. Wat chocoladebuunkes. Dan krijgen we hier een stoomwals en dat heeft natuurlijk te maken met onze prins. Wij walsen met onze prins. Onze prins namelijk, die werkt bij Jansen en de Jong. En dan is het natuurlijk niks mooiers als dat je jou een oude stoomwals van de staal haalt. En die vuur op in een optocht mee laat trekken. Het zal natuurlijk wel een beetje trillen links en rechts, denk ik zo. Dus Wim kan de camera redelijk goed stilhouden, dus voor dit valt het wel mee. Je ziet het wel, kijk maar, dat wibbelt een beetje als je die bulten opgiet. Maar dat is dus een stoomwals. Dat is een beetje een opwarmerke richting het eind, richting onze prins Johan de Eerste. Dan komen we aan bij nummer 5 en dat is een promotiegroep, een promotieteam van Joho. Joho is al 114 jaar plezier, zeggen ze in Horst. Opgericht in 1893 door de paters uit Horst. En zij willen gewoon even een meelopen als promotie voor de kinderen tussen 12 en 14 jaar terecht kunnen ieder weekend. En dat is trouwens tegenwoordig voor Joho gevestigd in jongerencentrum Nix. Ze zien van het gasthuis verhoest naar het jongerencentrum Nix. En daar doen zij dus iedere zondag voor de jeugd zaken organiseren en gezicht halen. Zonder alles jeugd hebben wij geen vreugd. En de kleintjes ook weer even de straat, rateltjes in de hand, die ze uitgedeeld hebben gekregen in het begin van een optocht. Nummer 6, dat is de familie Lemme en Co. En voor de familie Lemme en Co is het dit jaar eigenlijk een beetje meer Co als Lemme. Want een aantal van die leden van Lemme en Co, die zijn dit jaar namelijk bij Boer Broedspaar. En daardoor zien er heel wat minder. En Lemme en Co die zeggen centrum in het nee en weder. En dat heeft alles te maken met dat ons centrum zal de komende tijd een metamorfose ondergaan. En dus natuurlijk niks mis mee. Maar wat gaat er dan bijvoorbeeld gebeuren met het schaakspel? Wat gaan ze daarmee doen? Staan ze nou schaakmat of komt er ook een plekje voor in het nieuwe centrum? En dat beelden ze hier allemaal uit, dus de familie Lemmen en Co. En ze hebben zich tevens gezet, ook fijn in het nee gestoken. Het ziet er allemaal prachtig uit. Ondanks dat ze dus met wat minder aantal mensen zien. Vanwege dus dat UVB dit jaar de Boerenbrod heeft georganiseerd. Och, daar hebben onze bekende jongens ook weer. Onze Chris en onze Huub. Chris Winkelmolen en Huub Cox. En die twee die kunnen het goed samen vingen. Je ziet het wel. Wat voor 3. 3 en in drieling in de kinderwagen. Chris drukt er nog een. Of Huub drukt er nog een. Chris alweer in verwachting. Jongen. Aardige kroos bieren door die twee. Huub Cox dus en Chris Winkelmolen. En hier hebben we muziek van Fanfare Sint Cecilia uit Amerika. En dat is alweer nummer 8 in een optocht. Ja, en voor te blazen is het weer natuurlijk ideaal. Het is niet koud, het waait niet, het is droog. Dan krijgen we een kusje. En dit zijn Truus Wijs en Jacqueline Geurts en die slaan de spijker op de kop.
Je ziet het een houten hamer bezig. Ze hebben zich toch met een helm opgezet, want ja, je gaat de spijker eens in de kop slaan. Dat moeten we ook niet hebben. Wie slaan de spijker dus op de kop door Truus Wijs en Jacqueline Geurts. En je ziet het, jong en oud, never de straat. Dan gaan we verder met de volgende groep. En dat is een kleine wagen door 19 personen gebouwd. De jongste toes, ieder jaar zien ze er ook weer bij. En zij hebben het dit jaar over 44 jaar drummeltijd. En dat beelden zij uit 44 jaar drummeltijd van ja, in allerlei soorten tijd. We hebben al een tijd. En ze hebben dus heel veel soorten tijd hebben ze bezig. Ze zitten tegen een grote klok. Allemaal kleine klokjes erop, wekkers erop in allerlei soorten en maten. De kerkklokken hebben ze nog bezig. Bij geluid daar. De sleutel om de wekker op te draaien. En dat wordt nog allemaal gevolgd door de jeugd die erbij huurt. Die hebben een tijdbom, vrije tijd, rocktijd, dus van allerlei soorten tijd. Allemaal uitgebeeld dus door de jongste toes. Zelfs het teerputje is er nog bij. En die heeft gewoon een tijd. Wat zou je dit manneke hebben? Oogstijd, dat kan ook. Ja. En die heeft nog een tijdperk bezig. Een kleintje is tijdloos. Dus ook zeggen, en geen tijd, dat kan ook nog. Zo kunnen zien dat je op tijd ontzettend veel variaties kunt maken. Tot misschien wel tijd zet. Maar geen melk. Mooie speling erop. En dan komen we aan bij het bij de vorst en de ceremoniemeester. Die was mee een beetje naar achterop geraakt. Dat is vorst Primus en ceremoniemeester Rob Smallenburg. Normaal moet hij die al het vuur aan zitten, maar volgens mij zeker te laat doorgewezen omdat een optocht 22 minuten hier vertrok. Daar hebben we nummer 67 alweer vuur in een optocht. Die zijn helemaal vuur gekropen. Dat is de Wankel Driedaagse door Lars Emons en Ron van de Bekerom. En ja, ze hebben er een gans verhaaltje bij van wat ze eigenlijk goed beelden. Maar zij maken van een wandel driedaagse, maken ze natuurlijk een wankel driedaagse. Dat wil zeggen van ja, wie hijst er op die dan, hè? En dan, ja, dan wandelen niet meer zo vlot, maar dan gaat een beetje wankel op die been staan. Schiet wat je Wim vrucht. Hoe heet ik? En ons Volgens mij hebben ze al een goeie gedronken. Lars Emons dus en Ron van de Bekerom, maar die is al wietvuur in een optocht moet ik zeggen, die willen zeker vlot in de meerthal zien. En dan komen we bij nummer 14 en dat zijn de Anjer Boys. Onze prins is namelijk lid van de Anjer Boys en Anjer Boys is eigenlijk een vereniging op het moment een beetje in rusten. Die je vroeger ontzettend veel mee aan zomeravondvoetbal en zo. En zij beelden dit jaar uit. Wie is het? Die prins, want zie je toevallig bij de prinsproclamatie geweest dit jaar in de Meerthal. Het duurde heel lang voordat de mensen een beetje in de gaten hadden wie de prins was. En het wordt op een gegeven moment ook nog gezegd van wie is prins Johan Jansen eigenlijk? Nou, dat was in ieder geval de prins, dus de Mulder familie komt. En ja, hij is onder andere lid van de Anjer Boys. Dan komen we hier aan bij, en die heet ook mijn lijst, is dat nummer 59. En dat zijn 3 tuten uit het tuteriek. En zij willen hebben als onderwerp natuurlijk het tuteriek. En ja, wat is er een tuteriek bijvoorbeeld voorgevallen? Eind vorig jaar kwam door de postcode loterij bijvoorbeeld. Die won door een dikke prijs in de straat. Flinke straatprijs gevallen door bij de tuten. En dan komen we weer bij nummer 15. En dat heeft te maken met Amerika. Je werd het al in de krant kunnen lezen, in de Echo kunnen lezen, dat het rockweekend dat ter ziele is gegaan. En ja, waarom is dat ter ziele gegaan?
ja, beter 1 vogel in de wei als 10 in de lucht. Je weet het, daar zou het 1 vogel te broeien. En ja, toen mochten het rockweekend niet doorgaan, omdat er een aantal verenigingen waren die vonden dat die vogels daar beschermd moesten worden. Ja, die jongens van het rockweekend zijn uitgeweken naar de Kronenberg, maar dat is financieel allemaal niet helemaal goed gegaan. En dan kunnen ze het niet meer opbrengen. Ze kunnen niet meer de box ophalen. En deze kan ze letterlijk niet meer ophalen. Ik wens hem ontzettend veel succes om zo 2 kilometer rond te sjouwen. Volgens mij heeft hij sterk blauw bien. Want die is goed gerokt. Weet je wel, heel nette majo's zou ik zeggen. Heel nette panties. En door leed de rok op de grond letterlijk goed gerokt. Dus door de vriendenclub 21 noemen ze zich trouwens. Het rockweekend. Wie krijgen we hier? Dit zit ook niet in het liedje. Maar ja, als je de straks al zei commentaar geeft, dan kennen die mensen ook. Dat is lijvers tegen. Hier het Horst. Moeten soms vullig in de bed gaat, moeten daar een pilletje van innemen. En dan gaan we neergaan. Dan heb je je dagste nog. Aha, hij doet nog mensen advies geven. Kwakzalver Dr. Placebo. Dr. P. Placebo zelf, zo moet ik dat zeggen. Hij is dus de mensen aan het advies geven wat je moet doen met een kater. En daar komen we aan bij nummer 16. En dat beter hoog aangeschreven dan hoog ingeschreven. En ja, die man heeft nou wel een masker op, maar ik weet toevallig wie dit is. Het is namelijk Ger van der Sterren. En dat slaat natuurlijk op de familie Brinksma die 10 jaren in Horst gestaan hebben rond Aldop. Nee, met een oliebollenkrom. En ja, ze mogen het niet meer na dit jaar. Want schijnbaar zijn er anderen die het verminderen. Dus, dat allemaal uitgeboeid door Ger van der Sterren. Dan komen we bij 2 uit. Die lopen naar achter, want dat is nummer 13 en we waren net al in 17. Ook ieder jaar in een optocht. Thea Althuizen en Jacques Marcellus als Labberjoeks. Ja, en je hebt het ook gehuurd op de Prinsenproclamatie dat, en ook kunnen lezen. Er was een klepel boven in een grote klok. Die vlucht er bijna uit. Ja, en bij deze gijzelijke, die laten hem er gewoon uit vliegen. En die zitten al een beetje aan het geld in aan het zamelen. Want die klepel die moet verneed worden dat hij niet uit een toren vlucht. Want je zou dan even de Lambertuskerk lopen en dan zou die klepel eens naar onder komen. Ze hebben het al afgedicht met gaas. En de klok wordt eigenlijk niet meer gebruikt. Dan komen we bij Drumband Jong Nederland. Ieder jaar organiseren ze Drumpop in de Meerthal. Ook dit jaar weer in het weekend van 2, 3 en 4 november. En dat bestaat ze trouwens ook 50 jaar. Daar huurt Drumpop ook bij. En wij tummeren erop los, zeggen ze die van Jong Nederland. Dus voor de mensen, denk eraan dat je het weekend vrij haalt in 2, 3 en 4 november komende herfst. Want dan is het een heel belangrijk weekend dus voor Jong Nederland. Ze hebben neebouw gepleegd. Dat wordt dan allemaal in gebruik genomen. Veel geven, guft, klokken, leven. Zeggen nog schijselijk. En 1, 2, hup, dan gaat de klepel alweer. Dat is niet dat ze die gaan maken, want dat is levensgevaarlijk. Dan komen we bij nummer 18 aan, doen ook in Horst mee. Komen van de melders, hebben een aantal jaren in de wagen mee gedaan. Dit jaar doen ze als groep mee. En dan is het in plaats van een multifunctioneel centrum in de melders, hebben ze een multifunctionele tent. Je weet het, in de melders hebben ze geen horecagelegenheid meer om allemaal activiteiten te organiseren. En dan hebben ze een tent neer moeten zetten. Ja, en als je dan een multifunctionele tent hebt, dan kunnen die voor heel veel dingen gaan gebruiken. Niet alleen dus voor het carnaval vieren. Ja, je zou het ook bijvoorbeeld in de frietent kunnen doen. Dat is ook een tent. En zo zijn er heel veel variaties mogelijk natuurlijk op tent. De muziektent. De ballentent. Kan ook. Laten we eens verrassen met wat er allemaal voor de dag komt. Legertent kan ook. De soeptent. Feesttent. Die hebben ze nou dus op de melders met carnaval. Bungalowtent.
Allemaal schitterend gemaakt trouwens dus door Doon ook in Horst met een grote groep. De circus stand. En nou kunnen we misschien al wat rooien wat er op het eind komt. Liek mee zo. Dochterdal. En hoerentent. Dat allemaal dus door Doon ook in Horst mee en een groep uit de Meldersen. Dan komen we bij Jenne die zich ook niet aangemeld heeft. Hey, en dat gaat over, als je het van een herres meegemaakt heeft, Aristas, die hij met zijn vingers tussen het graasmachientje gezeten. En als ik goed naar dat gezicht gekeken heb, is dat er volgens mij ook een van de familie Verstegen geweest. Of waar dat van de familie Verstegen dus. Dan gaan we naar nummer 19 toe. Vriendenclub Kloert Hommels uit Lottem. En die hebben de kerk uit Lottem en alcohol in het verkeer. Hebben ze als onderwerp. Vriendenclub Kloert Hommels dus uit Lottem. Je ziet het. En een wagen met daarachter dus en een auto die voortgetrokken wordt en ze mogen niet meer rijden. Geluid komt er nog wel uit. Ik denk wat herrie hoort in de straat. Dan komen we nummer 20 en dat zien de Koele Kikkers. Wij zien Koele Kikkers. En ja, is letterlijk een Koele Kikker. En een ander, dat is namelijk Evelien en Janneke. Die een is een Koele Kikker en de ander is heel cool. Dus zo lukt toch hier dit wedden. Ontzettend cool dus. Evelien en Janneke. Dan komen we aan bij nummer 21 en dat is de vriendenclub Biestig Weers. En die hebben wat problemen volgens mij met Veolia. Ze zijn er in ieder geval allemaal biestig goed. Ja, je weet het, sinds december is het openbaar vervoer hier in Limburg overgegaan naar een andere maatschappij, naar Veolia. En schijnbaar loopt het toch niet allemaal zoals het moet gaan. Van de andere kant is het misschien wel een beetje... Kijk, en de bus komt tegenwoordig ook in de Meldersen. Dat is op zich wel positief dat ze overal in ieder kerkdorp komen de bussen voort. Of kunnen in ieder geval via de bus met openbaar vervoer naar andere plekken toe. Maar voor de rest wil het nog niet allemaal. Dan kun je dat misschien ook wel een manier iets van dat het nog een beetje biestig is. Uit beelden. Biestig Weers dus, de vriendenclub uit Lottem. En je ziet dat de mensen hebben de straat hebben namelijk ook zondags gezicht opgezet. En wat dat een beetje wel mooi achter die wagen van net pest, dat is dat wij hangen een biesdoet. En dat zien Marij Jansen en Sandra Cox. En ze hebben letterlijk het biesboet te hangen. En dan gaan we even een kiep geslaagd. Sandra en Marij dus die samen de biesdoet hangen. Dan komen we bij nummer 23 en dat is de familie Geertjes. Onze prins op weg naar een keischonnen vastenavond. Beelden zij uit. Je ziet het. En volgens mij sluit de ketting al eens over. Als dat maar goed gaat. Onze prins op weg naar een keischonnen vastenavond. En natuurlijk toch ook een beetje maken als je bij een firma werkt die wat met wegen en alles te maken heeft en zo. Ja, dan heeft het ook met keien te maken. En door wordt de kei nog hartstikke mooi schoongemaakt. Die wil volgens mij niet in beeld, Wim. Nou komen we aan bij iemand die zich ook niet aangemeld heeft. En dat is in de Klotskop. Ja, meld u dan ook aan, man. Dan kan ik ook een beetje zeggen wie je ziet. Klotskop. Wie zou je het zien? Hé, dat is ook een bekende. Oh, Pistolenpooltje van Horst. Ik zeg je dat, Pistolenpooltje van Horst.
zijn pistolen teken. En dan komen we aan bij nummer 24 en dat is een grote groep van 13 personen. De dikke totempaal. Ook ieder jaar zijn zij er wel bij. En zij willen dit jaar uitbeelden dat Horst en de Maas de Blumkesboete gaat zetten. Ja, ze zien ontzettend veel van plan in Horst komende jaren. Je ziet het hier al, de Floriade die er in 2012 gaat moeten komen. Het centrum wordt op de schub gegooid. Moet vernieuwd worden. Er moeten een deel panden er verdwijnen in het centrum van Horst. Of is in ieder geval wel een beetje niet zo grootschalig als de bedoeling wordt. Ja, die zetten letterlijk de Blumkesboete. Klappen de ramen op. Eens kijken of onze Wim ook nog een Blumke krijgt. Krijg ik dat wel straks van Wim? De dikke totempaal dus. Met Horst en de Maas zetten Blumkesboete. En daar komen we aan bij nummer 24. En zit je op een Prinsenproclamatie geweest. En heb je door gezien dat er een paar bezoekers uit Venetië waren. En die zien nog steeds in Horst. Die toeristen uit Venetië. Die hebben nog steeds geen plekje gevonden. Die zijn op zoek naar een camping. En voor de mensen die ze niet herkend hebben. Maar dat zien er volgens mij niet zo heel veel in Horst. Maar in ieder geval voor de mensen buiten Horst. Dit zien Jack en Jo Voermans. Dan komen we aan bij een wagen en je ziet er voor de rest heel mooi uit. Ik weet in ieder geval wel dat hij niet meedoet voor de prijzen, want hij stiert de prins uit Lottem bovenop. En waarom stiert de prins van Lottem hier naar bovenop? Nou, dat heeft te maken dat Van der Merge de sleuteloverdracht in het gasthuis, dat wordt ieder jaar door een andere carnavalsvereniging van de gemeente Horst en de Maas georganiseerd. En dit jaar wordt dat gedaan door de gekke monniksvereniging De Pech uit Lottem. Ja, en aangezien ze dat toch in Horst zien, dan kun je net zo goed even meetrekken in Horst op een optocht. Ik denk dat dat op zich niks mis mee is. Is misschien wel de komende jaren ook meer prinsen uit de Maas daar. Misschien wel hier naar Horst zal laten komen. Als ze dat willen natuurlijk. En de prins van Lottem, dat is prins Roel de Eerste, oftewel Roel van der Pas. En ik heb begrepen dat ze nog geen adjudanten hebben dus. Dan komen we aan bij Kim Pieters en Chris Seuren. Een duo, en dat is een lopende rekening. Ja, als je op die doet gaat en ze hebben het hier allemaal zo'n beetje de bieren gezaten, dan als je er goed wilt gaan tegenwoordig, dan zie je onderhand een lopende rekening, want dat kost het toch aardig wat duitjes, wat euro's. En Kim die liepen al vuur op nummer 26 en dat is een grote wagen gemaakt door 9 mensen. 3 maal voor en pilske. En die hebben het over wintergedonderland. Ja, wintergedonderland, ze willen zeggen geen sneeuw en wel pret. Ja, en dit jaar is het wat dat betreft met de sneeuw helemaal mouw gesteld. We hebben hier hebben we laatst wel even in een mergen even sneeuw gehad en daarna was het ook alweer over. Maar ja, dat beelden ze dus uit. Wintergedonderland, geen sneeuw, wel pret. En je ziet het, ze hebben op een skibaan hebben ze best wel veel lol. 3 maal voor een pilsje dus, ook ieder jaar erbij. En dan hier zien we een paar pertjes en daarop zit het jeugdboren broedspaar. En bij de jeugdborenbruiloft is de bruidegom Jan van Kiepenboerhaan en de bruidwaar Annette van Bekker-Bart. En dit is iemand die zich ook niet aangemeld heeft, maar die ken ik ook en dat is namelijk Jan Jacobs. Ja, en dat is natuurlijk allemaal dansen met sterren op televisie, is dat allemaal bedies. Maar Jan die doet het op de weg. En je weet het, op televisie is dat nou een beetje zo'n oorlog door dansen met sterren. En Jan die plukt zich hier door een ster aan de kant van de weg. En dan gaat hij daarmee dansen. Loopt hij wel op een goeie plek, want hij liep voor de muziek op van Den Hegelsum en deze keer hebben we niet de fanfare van Den Hegelsum, Sint-Hubertus. Ik heb begrepen dat ze niet genoeg leden bijeen kosten krijgen. En toen hebben ze DNF, de nieuwe band uit Den Hegelsum, de nieuwe formatie, die ook de prins uitkomen gans mij opgeluisterd hebben ze bereid gevonden om die de optocht van muziek te voorzien. En dat waren ze dus, DNF. Dan komen we in de loslopende gek. Die doet ook al jaren mee in Horst. En dat is Hans Geres. De Dreumel zit er mee. Ja, wat moet er mee? Vorig jaar hebben we 2 zittingsavonden vanwege het korte seizoen.
En dat is eigenlijk, die waren fijn uitverkocht en alles. En dit jaar zijn ze weer teruggegaan naar 3, wat ze eigenlijk altijd gedaan hadden. Ja, dat was allemaal een beetje mauw. En dan vragen ze zich af, wat moeten we ermee door? Nummer 30, dat is een kleine groep rond Erik Hezen. En ja, die zitten nog steeds met het probleem van de skatebaan in Horst. Je weet het, door aan de Doolgaardstraat, neven jongerencentrum Niks, is de skatebaan moeten verdwijnen. Vanwege nieuwe woningbouw. En ze zien er in Horst nog steeds niet uit waar die skatebaan nou moet komen. Leggen ze heen neer, dan zien ze erop tegen. Gaan naar een ander plekje, dan zeggen die mensenwerk wil het niet. En die problemen die krijgen het aan. Kijk eens, mooi bloemke gekregen straks van die bloemkesboet. Ja, wees van Rijndonk. En daar komen we aan bij nummer 31, Vriendenclub De Krom uit Lottem. Gebrek aan starterswoningen. Dat hadden we laatst ook kunnen lezen. Dat was in de Maas eigenlijk te weinig duurt aan starterswoningen. De gemeente dus aan starterswoningen in Lottem. Dus voor mensen die willen beginnen een eigen huis te bouwen, op zichzelf te gaan wonen. Normaal hebben ze starterswoningen voor. En daar doen ze te weinig aan, vinden ze in Lottem. Dan komen we iemand tegen, ook niet op militie stiert. En dat gaat over, wel actueel moet ik zeggen, Pandmoer, je hebt het gelezen in de krant. Dat willen ze slopen en dan zijn er een aantal tegenop gekomen dat dat niet gesloopt mag weer. En deze hebben er een nebestemming voor. Die willen een parkeergarage van maken. Moet toch wel een aardige inrit maken als je dan met een auto naar boven wilt. Maar ja, wie weet, met al die acties kan Pandmoer misschien behouden blijven. En met zoiets is het ook weer altijd. De ene is er voor en de andere is er tegen. Dan krijgen we nummer 32 uit een grote groep van 23 personen. Vorstelijk, vrienden van prins Johan Jansen. En die zijn op zoek naar de vorst. Of de vorst is ook nog zelfs, ze willen eigenlijk een strenge vorst hebben. Ze zijn misschien ook wel op zoek naar de winter. Het is tweeledig, ze zijn de vorst aan het zoeken. En de vorst is zich ook zoek. Wat dat betreft hebben we dit jaar nog ontzettend weinig winter gehad bijvoorbeeld. En volgens mij zit hij ook nog een beetje schuilen, want ze hebben nog een prins Johan Jansen bij zich. Maar het is een andere Johan Jansen als een echte prins. Want als je goed geïnformeerd bent, is dat ook een Johan Jansen die door zit. Een grote groep dus, met 23 personen zien zij vrienden van prins Johan Jansen. Hartstikke mooi uitgedost. Allemaal als prins aangetrokken. En wij hebben hem al in de grond zitten, de vorst. Ja. Letterlijk en misschien ook wat figuurlijk. En daar komen we aan bij vriendenclub De Brulapen. En die hebben letterlijk een dure wagen. Allerlei deuren meegenomen. Dus door vriendenclub De Brulapen. En dan komen we bij Tilly Hagens en Anita Cox, duo. En die hebben een draadje los. En die hebben volgens mij wel heel veel draadjes los. Alles is gerafeld. En dus Wim wil opletten dat hij niet over het draadje velden raakt. Tilly Hagens dus en Anita Cox. En dan komen we aan bij de Ermotzeiers. En Ermotzeiers, dat zien die door ook eigen jaren hebben die allemaal meegedaan. Dat is namelijk de familie Verstegen en de familie Althuizen. Als duo of losse gek of zo wat. Maar ja, inmiddels hebben die allebei kindjes gekregen. Ja, en kinderopvang, dat is vanaf dit jaar is dat eigenlijk verplicht. En ze samen gewoon als Ermotzeiers en ze doen letterlijk en figuurlijk, je zag het net al, kinderopvang. En we hebben een juf voor liedjes te zingen. En de meester voor mij te rulsen. Oh, kijk nou, gewoon letterlijk kindjes vangen. Hup, daar komt hij aan. Ja! Weer gelukt. En je ziet het, onder in de kinderopvang, zo kunnen de kindjes letterlijk langzaam in het carnavalsgebeuren, kunnen langzaam laten wennen.
En dan gruien ze er gewoon mee op. De Ermoedzeiers dus. Dan krijgen we nummer 36 en dat is De Klos. Noemt hij zich al, dat is losse gek, is Leekoks. En hij heeft het dit jaar over de telefoongids. Je ziet het, hij heeft letterlijk de telefoons bezig. Heel wat soorten. Ja, tegenwoordig is iedereen is mobiel. Je wilde soms een nummer weten, ja, dan moest je misschien de gids wel onderweg meenemen. Leekoks dus. En dan ook krijgen we weer een stukje muziek in de optocht door Joekskapel Alt Iser. Ook zij zien er ieder jaar bij in een optocht. Zij even een cd'tje opstaan en dan beginnen ze zelf weer met blazen. En dat moet eigenlijk ook zo. Als de camera in beeld is, dan... als de camera er is, dan moet je gewoon even actief zien. Doe ik hier alleen maar cameraatje. Is dat alles wat je doet? De concurrent Wim. Ja, mooi. De jongens en meisjes dus van Alt Iser. En dan komen we aan bij weer een losse gek en dat is Rachel Vogels. En dit vind ik ook ontzettend mooi uitgebeeld. Ze gooien eigenlijk op dans maar Rietje, maar je moet dat gewoon even dans maar Rietje. Je ziet het. Hartstikke mooi uitgebeeld. Een Rietje. Rachel Vogels dus. Dan komen we aan bij vriendenclub Fullpool. Zij komen uit Amerika en ja, we hebben in november een flinke storm gehad geweddet. November, december was dat en ja, dit is het resultaat. Er lagen heel veel bomen op in de regio en op deze wagen liet dus ook een boom bovenop een auto gevallen. En die storm die kan ook nog wel eens januari zijn geweest. Want we zitten nu namelijk al in februari, dus de storm die was natuurlijk in januari. Goede tijden, slechte tijden, ja dat is ook op televisie, maar dat kan ook natuurlijk goed gebeeld weer. En dan in de zin van, de ene heeft het goed en de andere heeft het wat minder. En dat wordt allemaal goed gebeeld door NS Oelderen. Een aantal jongens en meisjes die uit Oelderen komen en die deze grote wagen gemaakt hebben. En als je het goed gezien hebt, de ene had je een lachend gezicht op, die was er goed aan. En de andere keek een beetje pips, treurig. Hij ziet een pul licht en bij de andere leven het over. En deze hebben het hartstikke druk. En dat is nummer 41 en dat is de Gennekwaards vriendengroep Gennekwaards dus. En die hebben het over de centrumplannen. Ook wat heel actuele feiten wat ze allemaal in Horst willen. En met die centrumplannen maakt je misschien ook wel een duik in de diepe. Ze hebben ze al een beetje bij moeten stellen, want er zou ook royaal gesloopt gaan worden in Horst. Maar doorzien er van een paar stukjes blijven in ieder geval voorlopig per plek blijven nog staan. Omdat het allemaal te prijzig is en misschien ook wel te rigoureus. Centrumplannen dus die ontzettend aangesproken hebben, verschillende keren in de optocht aan bod komen. En op die slippers, als je toch zo 2 kilometer moet lopen, dan zullen de OV het volgens mij ook wel veulen. Dan komen we aan bij nummer 42. Een duo. Dames, bij ons komt het niet op de koffie. En hier hebben we weer een duo en dat is nummer 44 en dat is letterlijk duo. En dat zijn Christel en Cindy, deze twee.
En hier hebben we een gaapnaas. En wie is die gaapnaas dan wel? Aha, dat is een Mert Rolofs. Die geeft nooit op wat hij als onderwerp heeft, dat is losse gek. En joh, ga eens niet zoeken. Echte gaapnaas. Prachtig goed gebeeld weer door onze Mert. Ook ieder jaar is hij een horst in een optocht. Muziek van de Merelsen, van Vare Eendracht. En via de fanfare van de Merelsen komen we, en via deze schone kindjes, komen we aan bij nummer 46. En dat heeft te maken met Jongerencentrum De Vlies. Onze jeugdprins, die is DJ bij Jongerencentrum De Vlies. En dit groepje dat zegt, zonder Ron draaien we even goed door. Een groep dus die te maken heeft met Jongerencentrum De Vlies. Dan komen we bij nummer 47, vriendenclub De Zekdempels. En gezorgd al, de gemeente wil een toeristenbureau, wil toeristen in de oudheidkamer. Er komt een reisbureau komt er in de oudheidkamer. En dat heeft ook tot afgelopen jaar tot vragen geleid binnen het Horster bedrijfsleven. Omdat geen andere Horsterbedrijven in feite zijn benaderd om bijvoorbeeld in die oudheidkamer te gaan zitten. En de gemeente heeft ook al toegezegd om de huurschuld bijvoorbeeld, stel dat ze het niet kunnen betalen om dat bij te lappen. En in feite betaalt de gemeente dus flink om toeristen in feite uit de oudheidkamer te gaan halen. Vriendenclub De Zekdempels dus. Goed, hebben er zo'n 13 mensen van mij gedaan. En ik moet zeggen, ze hebben de oudheidkamer best mooi nog gebouwd. Ze zit in een koffer. Hartstikke mooi uitgebeeld. Dan komen we bij de mekjes. Wij banen ons in de weg. En zij banen zich namelijk in de weg tussen de kattenoeren door. Je weet het, op die rotondes in Horst hebben ze ook al van alles veranderd. Daar liggen die boeten even, die verkeersruggen voor die fietsers. Op een gegeven moment vielen de fietsers er bijna over, die zogen ze niet. En er is al van alles aan veranderd. Nou hebben ze toch nog kattenoeren hebben ze er opgezet. En dit zie je Riet, Mieke en Beb. Maar ja, als je zo de ganse optocht, toch, de ganse met die verkeersruggen moet sjouwen en die hier uitleggen, rondrennen en alles, denkt dat je ook wel aardig energie verspeeld hebt. En via de mekjes komen we bij Joekse Kapel en Mekkelijk zat uit Amerika. Allemaal als paard al verkleed. Nog een muziekorgeltje erbij. En daar kunnen ze vingen op internet. Het huurt er tegenwoordig natuurlijk bij. En daar komen we bij een losse gek en dat is Bart Jansen. En die heeft het eigenlijk over het pand van zijn vader Henk Jansen. Je weet het door aan het Wilhelminaplein heeft Henk Jansen altijd de groentewinkel gehad. Hij wou hem jaren geleden wou hij dat zaakje eens gaan verbouwen en alles en toen mocht hij het niet. En nou gaat de gemeente het wel doen en Bart zit zo, ja zijn pap mocht het niet. Maar nou gaat de gemeente het doen met dat van ons centen. Ja dat kan hè, zo kunnen de tijden veranderen. Dan krijgen we nummer 53 en dat zijn Ivo en Michel Jansen, Blos maar raak. En de ene blos de mob en de andere is de zaak. Ivo en Michel Jansen dus. Daar komen we aan bij nummer 54 en dat zijn de Burgies, oftewel familie van der Burgt. Wat moeten wij slopen? Nou, we hebben het al dukker gehad over de centrumplannen in Horst. Er moet van alles gesloopt gaan weer en die willen alvast beginnen. Die willen Horst alvast op een schip gaan zetten. Duurt allemaal best lang, zeggen ze bij de familie van der Burgt. Er moet gewerkt gaan worden. Ik heb al gezien trouwens in de Groenewoudstraat dat er flink gesloopt is. Daar gaan ze dus, als het goed is komende week, zal er gebouwd gaan worden.
Dus nee, je biep en zo, dus met de familie van der Burg die willen nog meer slopen. Kleine groep, met 8 man zie ze. Als ze toch aan de gang blijven, dat hij toch hassen afschiet. Dat hij toch godverdomme toch niet. Nooit. Je ziet het, Henk is het er niet mee eens. Hoe blijft het toch godsnaam geweest? Dan komen we nummer 55, dat is de vriendenclub Putloog. En die hebben het over de Polenwinkel in de Meertrik. Je weet het in Polen in de Meertrik. Dat is ook altijd in de Polen mis. En dan willen ze nou ook een Polenwinkel gaan openen voor al die Polen die hier in de regio overal werken. En dat zien er nogal wat. Dus en daar willen ze gewoon, daar willen de Meertrik al van alles voor georganiseerd. En daar willen ze ook nog een Polenwinkel dus gewoon openen door. En dat sluit mooi aan bij de fanfare Concordia uit de Meertrik die er nou volgt. Ze hebben weer een ganse slagwerkgroep hebben ze bij zich. En natuurlijk de blazers ook. En Jacques Jennis steeg eruit letterlijk het strooien te horen. Dag Jacques. Ook altijd mooi verkleed fanfare Concordia uit de Meertrik. Komen altijd met het beste beentje, komen ze altijd in een optocht. Zetten ze het beste beentje voor. En natuurlijk volgt achter de fanfare volgt de prins van de Meertrik. En dat is dit jaar prins Ruud II, Ruud Meijers. Hij is de 43ste prins bij de Meulenwiekers. En de adjudanten zien dit jaar Jeroen en Leon, Jeroen Heldes en Leon Seibers. En natuurlijk de Danse Marietjes, die huren er ook bij. En de Rood van Elf natuurlijk. En daarboven staan ze met z'n drieën. Prins Ruud II. En de adjudant Jeroen en Leon. Of Leon. De Meulenwiekers dus van de Meertrik. Ook deze mooi verkleed naar de straat. Daar komen we aan bij de blikvangers. En die hebben veel aan de kop, of veel op de kop, net hoe het bekijkt. Blikvangers, ook al jaren in een optocht. En dat zien Bertien Spierts en Regine de Groot. En ze hebben echt hun ganse kop vol hangen. Dat ziet er echt prachtig en ontzettend goed verzorgd uit. Dan komen we in de kleine wagen van de vriendenclub de Vleerbes. En die willen Bassie en Adriaan weer op de buis. Volgens mij hebben die wel meer doors als Bassie en Adriaan. Want die hebben die mol doors. Je moet er niet door, jongen, want ik denk dat er geen punten oplevert in een optocht. Ik denk flesje bier in de hand dat dat negatief werkt op het puntentotaal. Liek mee. Ook naar versieringen aan de gevel, je ziet het. In de Hoofdstraat. Daar hebben we Joep Teunissen, dat is nummer 61. En hij brengt het licht in Horst aan de Maas. En het heeft eigenlijk ook een beetje te maken met, ja, je ziet het hier links en rechts, al dat kunstlicht, kasverlichting in Amerika, die is onderhand wordt tot in Horst en tot in Venlo en Boksmeer te zien. Maar is misschien één geruststelling voor de mensen, als alles volgens plan verloopt, zien de wetten veranderen en moet vanaf volgend jaar januari, mocht dat niet meer zo, dat de kassen bijvoorbeeld zoveel licht naar buiten uitstralen. Nummer 62, Vriendenclub en WEC. Multicultureel project in Horst aan de Maas. En dat heeft te maken met dat er geweldig en ik dacht dat een 25-tal Burundezen, aantal gezinnen uit Burundi,
Die zien in gemeente Horst en de Maas zien die over de kerkdorpen en over de plaatsen verdeeld. Zien die hier komen wonen. En dat beeldt de vriendenclub en weg natuurlijk goed. Een schitterende wagen. Met allerlei afbeeldingen met zaken die natuurlijk met die Boerendese families te maken hebben en wat zij in haar eigen land hebben. Een slangenbezweerder. De muziek zit erbij. Echt een prachtige wagen. Ik zit het hier, ja, die zien in Nederland. Als Meulen en als Hollands meisje. Ik denk dat die wagen heel hoge ogen zal gewoon gooien. Ook deze Martin, ook nog zie ik. Martin Koenen. Dan komen we aan bij Horster Tennisclub. Die bestaat dit jaar, HTC bestaat 75 jaar. En onder het motto Horster Tennisclub heeft tennis in Horst groot gemaakt. Doen zij met allerlei soorten tennisrackets en tennisballen doen zij mee hier aan een optocht. Om natuurlijk een beetje de aandacht op te vestigen dat zij, dat zij dus dit jaar 74 jaar bestaan. En via de Horster Tennisclub gaan we naar Joekskapel Kleffenzak. En Joekskapel die dit jaar walsen speelt. En dat sleet natuurlijk ook wel eens op onze prins Johan. Die in het dagelijks leven aan de weg werkt. En die veel met walsen te maken heeft. Of tenminste het bedrijf waar hij voor werkt. Die veel met walsen te maken heeft. En daarom spelen zij dus allerlei walsen. Joekskapel Kleffenzak. En dan komen we aan bij de Alde Pomp. Dat zijn allemaal mensen die een of andere verwantschap hebben met de brandweer. En die hebben de nieuwe Hertloopwinkel. En dat heeft natuurlijk te maken met dat er bijvoorbeeld op de Hegelsum een winkel komt met allerlei op het gebied van hardlopen en alles attributen. Maar van de andere kant kun je het ook zien als dat de winkels in Horst ook hard gewoon lopen sommigen. Of misschien wel weglopen. Dat werd dus nummer 66 alweer, een grote groep. En zo gaan we al hier langzaam richting het eind van een optocht. Maar eerst hebben we nog vriendenclub Strontniks. Het centrum van Horst zeggen ze dat is Strontniks. En met deze wagen willen ze hadden ze nog eens een keer het centrum van Horst dat op geen werken sliet, zeggen ze. Veel winkels staan leeg. Aankleding laat de wensen over. En de gemeente is druk bezig met die veranderingen te brengen. En ze hopen daarmee dat het centrum natuurlijk een stuk aantrekkelijker wordt. En dat de drummels ook niet meer uit hoeven te vliegen ergens anders naartoe. Maar dat ze ook hier in ons eigen drummelrijk uit kunnen gaan en dat het ook levendig blijft. Vriendenclub Strontniks dus. En volgens mij is dat onze Jan Cox, die als losse gek loopt en die heet een Redje Los. En Jan Cox, voor degene die niet weet wie het is, dat was toen nog tijd prins Jan de VII. Dan komen we aan bij handbalclub Wittenhorst. Die lopen dit jaar ook mee hier in Horst in een optocht. En je ziet het handballers die zijn natuurlijk actief
tot de goal hebben ze ook nog bezig. En dan komen we aan bij onze jeugdprins van dit jaar, onze 49ste jeugdprins van de jeugdcarnaval Den Dreumel. En dat is jeugdprins Ron de Nierste, Ron Vervoort, samen met zijn adjudanten Casper de Zwart en Jeroen Versleijen. En de jeugdcarnaval heeft dit jaar het thema muziek. En dat is dus ook volop aanwezig op deze wagen van jeugdprins Ron de Nierste dus. En in de prinsenwagen zijn natuurlijk ook wagenbouwers. Nummer 71, Corrige Nijkroom. En dat gaat over eierbakken. Als ik goed geïnformeerd ben, is er een groep die jongens en meisjes die uit Kasselen komen. En die gewoon een beetje zich inzetten voor dat het eierbakken. Dat is tegenwoordig is dat eigenlijk uit de mode. Dozennemer, dan wordt men naar de frietkroom, naar de shawarma tent gegaan, naar de pizzeria. En zij bakken toch gewoon veel liever eier. Het duurt er eigenlijk een beetje bij van vroeger uit. Een eikenbakken blijft bij ons favoriet. Corrige Nijkroom noemen ze zich. Weer muziek in een optocht middels de Rulsberger muzikanten. En de Rulsberger muzikanten die hebben natuurlijk te maken met wat er nog komt. En dat is namelijk de Borenbrulf die dit jaar georganiseerd wordt door UVB. En hier is Piet Roelofs. Is ook lid van UVB natuurlijk. Die is al lekker. Persvlees en doedeilen. Allemaal smakelijk eten trouwens neven de straat. En je ziet het, ze hebben dus genoeg bezig. In een bakfiets. Borenbrulf, ik zei het al, dit jaar georganiseerd door UVB. Hé, dat is hartstikke schoon. Dat is een keer wat anders dan een peert. Voor het schiesje. En wie zijn er dit jaar boerenbroedspaar bij Borenbrulf van UVB? Nou, de broer dat is Christian Riswijk, broedegom Paul Riswijk, elders van de broer dat zijn Fons en Helma Koenders, elders van de broedegom dat is Jan Kuppen en Maria Roelofs, Fien dat is de getuige van de broer dat is Sharon Lemme, Breur dat is getuige van de broedegom is Mert Keizers, en die zitten hier natuurlijk allemaal op die kaart. Bestuur is Leij Wienhoven, de burgemeester is Huub Fransen. Er is een politie bij, dat is Vincent Hezen. Er is ook nog een boef bij, en dat is voor mij wel een beetje een bekende. Is misschien ook wel mij een boefje, dat is Ed Oudenhoven. Grootmoeder, dat is Karen Lemme. En dan hebben ze ook nog kindjes bij. En dat is Anne Riswijk, Anouk Oudenhoven, Jens Jenneskes en Bo Jenneskes. Dat is allemaal zo'n beetje het officiële gezelschap van de Borenbrulf van UVB van 2007. En dit zien die hier nog allemaal zitten lopen natuurlijk, zijn allemaal leden van UVB. En via de Borenbrulf, zoals gebruikelijk, komen we aan bij de Koninklijke Harmonie van Horst. Ik zal me niet mee gaan zingen, want dat komt de uitzending niet in goeie. En dan gaan we wel heel langzaam toe naar het laatste nummer in de optocht, nummer 75. En dat zien de geliefden van prins en adjudanten. De vrouwen en de kinderen en alles dus van onze prins en onze adjudanten. En die zien de koning te riek. Dus wat ze zeggen, we voelen ons koning te riek omdat we echt genoten van het prinselijke trio van Den Dreumel zien. Ik moet zeggen, ze hebben zich hartstikke mooi aangekleed. Schitterend zuid het rood. Prinses Ilona in feite dus met de vrouwen van de adjudanten Geert en Marcel. En de kindjes ervan.
Hier was Dansmarietjes. En dan zit ik hier daarachter, al tussen de Dansmarietjes door, zit ik hier langzaam de Prinsenwagen komen van onze 45ste Drummelprins alweer. En van die 45 keer heeft Jan Keizers volgens mij al zo bijna 40 keer de Prinsenwagen jaarlijks gereden. En dit jaar reed hij dus prins Johan de Eerste, Johan Jansen en zijn adjudanten Geert Keizers en Marcel Kupers. En daar zit hem Johan de Eerste. En Johan die woont op de Venrasseweg. En die moeten de Mulder-familie, dat is tijdens de proclamatie ook al gezegd. De eerste prins, Rinus de Eerste, die kwam uit de Mulder-familie. En nou de 45ste dus ook. Zo luisteraars, dit was de 45ste optocht alweer van een Dreumel op deze zondag. Ik kan ervan zeggen, ik vond hem ietsje minder dan de laatste jaren, moet ik eerlijk zeggen. En ik vond eigenlijk, en dat vind ik jammer, en dat is misschien voor de toekomst, de mensen er toch eens aan moeten denken, iets minder drang trainen. Ik denk dat alleen in de optocht ten goede komt. Ik wens iedereen nog een fijne carnaval toe. Ik hoop dat je van een optocht genoten hebt. Ook van de andere opnames die je de komende dagen misschien nog wel bij de Rijndonk zit. En tot volgend jaar.